Weer een aflevering van In mijn eentje op pad. Dit is deel 2 van onze reis door IJsendijke. Vorige keer brachten we een bezoek aan Museum het Bolwerk en de Staats-Spaanse linies. Deze week gaan we op bezoek bij Stichting Mauritskerk. Gaat u mee? Ik ben Gerard van Noort. Ik ben voorzitter van de Stichting Mauritskerk hier in IJsendijke. In 1991 is de stichting opgericht. Dus we bestaan alweer 30 jaar, 31 jaar denk ik, ja. Zijn we toen begonnen met de stichting om als apart naast de kerk, zeg maar, de zaken qua onderhoud in de gaten te houden. En dan moet je denken dat je dus naar de Rijksdienst gaat. Je maakt een plan, dat laat je door een architect uitwerken. Dat plan dien je dan in bij de Rijksdienst. En de Rijksdienst die zegt dan, prima plan, dat mag er wel in, dat mag er niet in. En dan zeggen ze, nou jullie krijgen een onderhoudsplan, ik noem er iets van €60.000. Die €60.000, dat wil zeggen, zij geven 50% en wij moeten dan die andere 50% bij elkaar krijgen. En dat was natuurlijk al wat in het verleden ook het probleem was. Men kon de dominee wel betalen, maar de dingen eromheen bleven er dan bij hangen. Nou, en dat is natuurlijk wel wezenlijk belang. Het is niet voor niks 400 jaar oud. Nou, dan heb je ook, dit is een stuk erfgoed, wat je verantwoordelijk bent om dat door te geven aan je kinderen. En aan hun kleinkinderen, want dit moet blijven bestaan. We zijn hier tot onder de kap geklommen van die mooie Mauritskerk in IJsendijke. Vertel. Het is gebouwd in 1612, 1614. 2 jaar over gedaan. En het is ik vind het een bijzondere kerk, omdat het de oudste protestantse kerk van Zeeland is. En de ene oudste van heel Nederland. Ja, mooi. Nou, we kunnen natuurlijk ook nog een aantal details bespreken en aanwijzen. De bouw is een centraalbouw met een centraal torentje. Een kerk wat niet zo heel vaak voorkomt. Als een ronde, ook al als een koepel. Maar dan met een tentdak. Later hebben ze aangebouwd. 1659 was de bouw klaar. Dan hebben ze 3 jaar over gedaan. Dan hebben ze een bouw gedaan in een ovaal. Langwerpig, 8-kantig gebouw van gemaakt. Voor ruimte. Dan konden ze de dienst doen. En wat voor verbindingen zie je hier allemaal in het hout? Ja, de houtconstructie is met stapelspanten opgebouwd. Eerst in een gebouw in de centraalkerk. Dus er is veel eiken gebruikt, ook vuren, bekleed met leien. Er is ook genoeg aan reparatie wat gedaan zou moeten worden. Maar ja, goed. Ja, want ik zie hier ook gebogen balken. Ja, ze hebben krommers gebruikt om die balken zijn kracht te geven. Ze bouwden in die tijd altijd een beetje in een ronding. Daarvoor heeft destijds de timmerman een boom gezocht die al krom gegroeid is. En ik zie ook nog een mooi dakkapelletje, dat is ook heel historisch natuurlijk. Ja, het dakkapelletje, dat is een bouwelement, een bouwspoor. Dat laat ook wel zien hoe het geweest is. Dan hadden ze ook al een dakkapelletje aan weerszijden. Ja, goed. Die zit nu in de kap van de aanbouw. Nou, dankjewel. Goedemorgen, mijn naam is Jenny van der Meulen en af en toe doe ik hier een gidsbeurt en dan vertellen we natuurlijk over de dingen die u hier in de kerk kunt zien. En dat is onder andere dat grote bord dat daar boven de deur van de consistoriekamer hangt.
En dat herinnert aan een hachelijk moment in de geschiedenis van Izendike. Want toen wilden de Spanjaarden de vesting weer terug innemen. Het was in 1623, 2 jaar na het beëindigen van dat 12-jarig bestand. En toch wilden de Spanjaarden, en die zaten maar in Watervliet, en dat is hier maar 5 kilometer vandaan, die wilden die vesting weer terug innemen. En ze hadden gedacht, dat doen we bij verrassing. Dat zouden ze 's nachts doen en dan hadden ze zich helemaal zwart gemaakt. En dan moesten ze natuurlijk de grachten overzwemmen. En terwijl ze daarmee bezig zijn, breekt er een verschrikkelijk onweer los. Het regende, het donderde, het hagel en regen. En die soldaten die bezig waren met de gracht over te zwemmen, die waren zo in paniek. Ze luisterden niet meer naar hun officieren, ze sloegen op de vlucht. En toen was wel Izendike gered. Toen de Izendikenaren wakker werden, toen dreven de grachten vol met stukken kurk en met laddertjes. En kijk, nu van boven in dat driehoekje van dat ding, daar zie je een stukje kurk. Dat herinnert aan die grote stukken kurk waar de soldaten hun geweren, maar vooral hun kruid op moesten droog houden, want je kruid moet je droog houden. Na deze 3 prachtige rondleidingen in de Mauritskerk sluiten we onze reis door IJsdijken af en ik ga weer in mijn eentje op pad.